Wij verwachten, zo met nou de voorspellingen, dat we 3 meter heeg wetter staan, boetwetter krijgen. Dan lijkt het erop dat we dijkbewaking instellen moeten. Allemaal in Friesland draaien op volle kracht. En bij het Hoogland en het Woudergemaal wordt spuit om het boezemwetter zo volle mogelijk te verlegen. Voor de komende dagen wordt ook nog een soort wetter verwachten. Maar terug alle maatregels houden we teruggevochten. Woonpolders die stonden nog vol met wetter. Dat zullen de komende dagen ook duren voordat we dat eruit krijgen. Nou, en dan had het boezemsysteem zelf ook nog berging. Nou, en die berging die wordt beroekt om het de baas te kennen. En als dat net meer voldoende is, dan zullen we ons retentiegebied broeken matten. Maar Safir is het nog langer net. De Hudewien had van een middag ook gevolgen voor de skipveert. Het waait zo hut dat de provincie besloten had dat alleen de 2 bregen die het horizontaal iepen draaien nog bezinnen worden. Alle andere bregen worden net bezinnen. Nou, het probleem kan wezen dat de bregen als ze al liepen binnen dan toch een eindschakelaars in de gaan en dan net meer dicht willen. Dan moeten ze op de hand dicht draaien, maar dat is heel veel overlast en daar zitten we eigenlijk net op te wachten. Dus het lijkt dus net verstandig om nou de bregen te draaien. En dat zou een soort skeerbudget kunnen. Of de bregen de komende dagen vol weer bezinnen worden, bezocht de provincie morgen.